is een spel waar jouw vrij zwieren bal en een liesbaltje was door een modderhorst. En dan was mij de druttebal beginnen daar zo dicht mogelijk bij te komen. Het vervelende van die ballen is alleen dat ze nooit recht uitvallen. Dus ze moesten er rekening mee houden als de bal dooiing is, dat ze een bochtpaadje maken. En dat is soms toch nog wel best moeilijk om dat precies scherp maar te krijgen. Wij hebben een heel gezellig groepje, maar eigenlijk ben we wat maar te min. We hebben maar z'n jochten en dan is het toch wel vermoeiend. Dus het is zo'n heel graag willen dat er nog een keer bij komt. Je kan hem altijd op bij de hand. Ja, maar ook hier, familie, gaan we hier optreden met Spielsloft. Dat is een harmonica club. En daar moesten we 2 keer een jaar horen. Dat is heel gezellig. Hè? Maar ik informeerde hier al even naar Brits. Want ik wist net hoe en wat en hoe lang men hier britsen. Maar ik ben even best bij de informatie. En dan leer ik dat ze alleen nog maar Brits les voor beginners. Ja.